welkom. Hallo. Ik ga eerst even de handen ontsmetten. En dan van harte welkom in het stembureau nummertje 66. Nou, ligt het er nog wel op? Jawel hè? Ja. Ja, maar. Stemproject, volgende woord, als je Zo boeien. Dag, Meneer Van Essen, voorzitter van de stembureau. stembureau 66. Stembureau. Maar hoe lang zitten jullie nou al? Hoeveel uur zitten jullie nou al? Nou, van het jongetje 166 jaar. Hoe oud ben u dan al net? Ik ben nu in februari 88 geworden. Het is echt wel heel bijzonder dat jullie hier al zo lang dit doen. Ja, En waar ga je daarbij joh? nou dat is een dame uit Grauw, Ja. Henke. Ja, Henke Dit is Adema. assistent. Ja. voor mij de eerste keer, dus ik ken al volle leren van Germ. Juist. En toen heeft je de hele dag zitten. Ja, van een morgen van je zoon tot jouw toren en dan van een jongen, jouw zoon begon. Tot Ja, moeder tot, wel, ik denk dat we tot we het moeten einde. tellen, dat ik denk wel het al woorden met mensen en dan maak ik nog een louter. Want dan maak ik papieren en alle formaliteiten erin brengen. Het formulieren enzovoort vertellen. Dus het wordt laat vannacht. Is de opkomst groot in Reduzum? Wat zei je? Ja, ik denk dat het opkomst heel groot is, want we zitten hier toch haast op een 800. Terwijl ik wel zeker weet dat er heel wat mensen bij die 70-plussers al stemt, hè, ergens anders. En oors wie de Nou? opkomst dik size. Ik denk dat wij, dat we hier wel ik denk dat wij wel op een 80% zitten. Maar dat weet ik net zeker vanzelf. En valt het je ook op dat er meer jeugd stemmen? Dan ben ik wel een pro jeugdstemmers, ja. Ja? Ja, dat is weer. Meer dan oors? Ik denk meer dan ooit, ja. Alsjeblieft. Jullie mag ik je wat vragen? Hoe vaak heeft je nou stemd? Nou, ik ben nu 20, dus nou, volgens mij is dit mijn derde keer. Oh, tweede keer al? Ja. Oké. En hast je er heel Klopt. soort bezig met de politiek? Nou, eigenlijk net echt. Nee? Bist je een beetje Nee. zwevende kiezer nog? Nee, dat net. Als het maar altijd kiezen maat, dan verdjip ik me er altijd wel in. Ja. Van, en dan doe ik stemwijzes en dat soort dingen. Oké. En komt En, dan ik altijd op hetzelfde uit als je verschillende stemwijzers pakt? Ja, vaak wel. Vaak komt het praktisch haast wel op hetzelfde uit. Oké. Dus, Dan wist ik wel best op stemmen maar snel. Ja, eigenlijk wel. Maar ja, wat ik al zei, voordat ik zeg maar stemmen moet, dan verdjip ik me er eerst wel in welke partijen vinden van wat voor onderwerpen. Ja. Dus dat doe ik dan altijd wel van tevoren. Oké, en is just dan ik naar de toekomst of just dan ik een beetje in je eigen belang van dat is Nou, ik voor denk mij... eigenlijk om beide. Oké. Dus ja, soms is dat net heel erg mogelijk, want sommige partijen die vinden dat wel werk het mooies ben en de oren we net. Ja. Dus daar moet ik dan even een keuze voor mezelf in maken. De bussen worden nou openen. Ja, dan leggen ze, maar dit is niet een goede sleutel, hè? Die van Germol net open. Heet die los? Deze is er al. Nou, leg die dan maar. Waar? Op de tafel of op de grond? Op de grond. Zoeken naar de politiek. Hé, wat mooi dat ze waarom dit in Reduzum. Ja, dat vond ik zelf echt. Ja, en wat wist je nou dan? We zullen nou eerst al die mooie blenden die iedereen zo trouw opvalt met uitvallen. En dan gaan we zien welke partijen en dan gaan we per man een aantal partijen tellen. En ze hebben daar mijn speciale uitnodiging waarom help? Vanuit Ik ga me nu nog mee gekregen. Voordat wij dat huis vieren, gaan ze me vrij van het zit er maar. En dat, toen heb ik antwoorden dat wij dan voor huis wijzen doen. Maar dat voel je niet bij mij. Dus ik ben formeel daar benoemd tot
tot lid van het bureau hier. En hoeveel stembiljetten dus nog van de jong eten vallen? Want hoeveel ben er in totaal nou? Dat weet ik even net, want ik ben direct even weg geweest, maar het linkend staat daar dat het best wel een prot is. Dus blijken die shirt uit van achter je net thuis. Ik hoop dat ze op nu wachten. Ooit van een heel oud verhaal. En doe je dit al vaker? Sinds 2004 of 6. Eerst 1 keer in grauw bij een heel mooi apparaat. Waar de voorzitter van het stembureau heel triomfantelijk zei, dan druk ik op de knop en dan weten we alles. En er gebeurde dus niks. En daarna hebben we voortdurend zorg met Hans stellen. En dat was hem op. Die vouwen ze nou eerst uit. Ja, dan kun je zien of die willig is, of er net in trein of sjouwen. En dan kun je daarna zo per partij tellen. Dan gaan ze wel iets onder de tafel. Ja,